Oeh. Oh, dat ben ik echt. Oh, dit zou cool. Vet. Oh, daar ben ik echt wat vrienden. Ja. Nou, dan stoppen we. Glendy en achterste is Daisy. Kom maar! Yveske. Rollen. Kom maar, braaf. Goed zo, kom maar. Kom maar. Ik. Sammy. Dat is Sally. Hij krijgt halstroomdier. En dit is Woender. En die dacht ik aan het halstroom. Maar ik heb alleen nog deze die hem past. Sorry. Sorry. Hè, Woender? Hallo? Jammer naar mij. Ja, dank je.
Kom maar, Sally. Kom. Kom maar. Wonder. En Sally. Ik zal Sally even skeren. Dus butter even nou. Nou, ik heb haar alles keert. Nou, de rest nog. Nou heb ik haar erendingen. Hé, hey, korallen. Hé, hey, wonder. Dus zo zit haar benen voor de tiet uit. En zo naar de tiet. Zo werd het. En zo weer het. Voor is klaar. En achter is klaar. Korallen. Stut even uit de kant. Het enige wat ik nog dwan wil, is een zwilratmeraal. Dat ging ik nou proberen. Finished. Dus nog even wachten. Hé. Dus.
Hey. Hey, Wunder. En Sally. Ik hier de Shetlanders binnen zetten. Omdat het echt best wel het waait en ruint en net lekker waar is. Glendy, Mario, Daisy en Peach. Ja. Oh, oh, oh. Grapjas. En Spidey. Nee, jongen. Hey, Wunder. Hey. Hij is al zagred. Ja. En hij is nou vast aan jullie raad. Ja. Oh ja. Queen Uniek en Korallen. En Rising Star. I love to see this. No, Unique doesn't. Kom maar. Maar het mooiste vind ik dat ik heb ooit dus bedacht om zo'n tussenskut iepen te doen. Met als risico dat ja, hier de kinderen ook heen gaan. Vooral hengsten. Maar ze kunnen ook hoor ik kriebelen. En dat vind ik echt heel mooi dat het kind. Ja, Uniek. Bye. Nee, ik word al. Rijntje. Yveske. Joehoe. Hey. Dreamy.
on top. Hey. Sally en Woender. En het waait heel hard buiten. Dus ik denk dat ze buiten iets jaren terug de wind. Korallen. Uniek. En daar is hij. Hey.